Kwamen dat ze geen dak boven de hoofd hadden. Ik heb dat niet helemaal zo hoeven mee te maken, maar er waren wel mensen bij die dat wel meemaakten. Maar toch wil ik toch een beetje mijn levensverhaal vertellen, omdat ik vind gewoon dat iedereen maakt wel wat mee in zijn leven.
En iedereen ervaart dat op zijn manier, of die groeit in die situatie van dat je toch wel iets. Ik heb altijd wel zelf beslissingen genomen en zelf gezorgd dat ik wel. Ik was de baas. Niet dat ik voor iemand werkte of iemand nam mijn levenspad wel op zich. Onder zijn schuifelende voeten teert de geasfalteerde weg net als hij op oude glorie. Naar een tegenlichter roept hij dat fietsen niet met hem kunnen omgaan, dat hij haar haat. In een tuin beland, onder wijnranken, benevelde jeneverbessen, klimrozen negerend, slaat hij toe. Zijn natte droom herinnert hem aan moestuinen, vingertoppen in steen, een afgebouwd huis. Hij staat op met de handen aan het kruis. Takken, wind valt in klimmen. Die haiku zit dan meestal over de natuur, dus zo hoort dat eigenlijk. Maar ja, ik wil er nog eens een keer van afwijken, dus ik dacht aan de rioolwaterzuiveringsinstallatie Leiden-Noord. U weet wat er in een rioolwaterzuiveringsinstallatie gebeurt. U trekt de wc door, uw ontlasting gaat op reis en komt bij de rioolwaterzuiveringsinstallatie terecht en daar wordt het gezuiverd. Een van mijn buurvrouwen wenste mij eens een goede middag, die ik ook beoogde, maar melk en meel rezen de pan uit, in de fruitketel kookte theewater droog. En bovendien tikte de deurwaarder op het keukenraam in naam der koningin om het een en ander te vorderen. Ik stond met de rug tegen mij aanrecht, terwijl zij mij in de slag nam. Dank u wel.